Hoort hij de alarmbel gaan, dan komt Sam er heel snel aan. Als je vast zit, roep hem dan, want hij helpt zo goed hij kan. Want hij staat altijd paraat, brandweerman Sam, en hij is heel accuraat. Brandweerman Sam, hoe kort zijn nachtrust ook duurt, Sam is de held van de buurt. Natuurlijk moeten we een nieuw pad maken als het weer beter wordt. Maar als we de mensen nou tot die tijd weg kunnen houden... Luister, Sam. Hoor je dat? Het is een vogeltje. Och, arm ding. Hij zit vast in dat stuk kabel en hij heeft honger. Neem hem maar mee naar de bergreddingspost. Goed idee, Sam. Ik doe het meteen, voor het gaat regenen. Regen, regen, regen. Hoe kunnen we ooit een goudarend vinden als het zo door blijft gaan met regenen? Ik denk niet dat hier veel goudarenden zijn. Natuurlijk wel. Heb je de foto in de krant niet gezien? Dat was in de hooglanden. Zover zijn die hier ook niet vandaan. En met zulke grote vleugels vliegen ze zo hier naartoe. Zodra de zon weer schijnt, zullen Mandy en ik er eentje gaan vinden. Succes! Oh. Yes! Norbert! Norbert! Norbert Puck! Zet dat ding uit! Huh? Waarom zet je je wekker nou in het weekend? Waarom slaap je in die kleren? Ga terug naar bed! Echt niet! Mandy en ik gaan op zoek naar een goudarend. Dat zijn de gaafste vogels van de wereld. Dag, mam. Oh, nou, je zal niet veel vogels zien als je zoveel herrie blijft maken. Oh. Oh. Hallo, mevrouw. Is Mandy... Hoi, Norbert. Dag, mam. We gaan. Hallo, waar gaan jullie naartoe? We gaan een goudarend zoeken. Hun vleugels zijn zo... Zo groot! Dat wou ik net zeggen. Dat klinkt allemaal heel erg spannend, maar wees wel voorzichtig. Sommige paren zijn dicht omdat de kliffen afbrokkelen. Dus let goed op de bordjes en negeer ze niet. Komt goed. Misschien moeten we Radar meenemen, Sam. Want hij is natuurlijk wel een reddingshond. Oké, Mandy. Dat vindt Radar vast wel leuk. Kom mee! Stil, Radar. Anders jaag je alle arenden weg voordat Norbert dat doet. Hallo, Tom. Het lijkt hier bijna wel een echt dierenziekenhuis. De bergreddingspost is niet alleen voor mensen, weet je. Maar deze kleine patiënt is al beter, hoor. Door tijd dat je terug het wild in gaat, hè, maat. Ik zag Mandy en Norbert net. Ze zoeken een goudarend. Het zal niet makkelijk zijn om er hier een te vinden. Ik weet het. Maar zeg dat maar eens tegen Norbert Puck. Hij weet het altijd beter. Huh? Daarin! Dat zijn geen goudarenden. Je hebt waarschijnlijk alle goudarenden weggejaagd. Helemaal niet. Ik weet heus wel wat ik doe, hoor. Vanaf hier is het pad gesloten. We moeten teruggaan, hoor. Flauwekul, Mandy. Kijk maar naar dat pad. Zie je niet dat het nog goed is? Wat is er met Radar? Misschien ruikt hij gevaar. Doe toch niet zo gek. Het is gewoon een hond. Een reddingshond. Zoek, Radar. Zoek. Zie je wel? Radar vindt dat we niet voorbij het bord moeten gaan. Honden kunnen toch niet lezen, Mandy? Ik weet heus wel wat ik doe. We merken het vanzelf als het pad niet veilig is. Kom op, Mandy. Dit is de beste plek voor arenden. Ze nestelen op rustige plaatsen. Kijk! Ja.
Goeie reis, maat. Oh, kom op nou, maat. Niet zo treuzelen. Je moet terug de natuur in waar je thuis hoort. Ga maar. Je verwendt hem vast veel te veel, Tom. Ga nou. Kale koala's, daar is hij weer. Die vogel vindt het gewoon leuk hier, Tom. Bergreddingspost is niet alleen voor mensen, weet je. Help! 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 Het heeft geen zin, Mandy. Niemand kan ons hier horen. Karel misschien wel. Hij is te ver weg, Mandy. Hij kan jou echt niet horen. Help! Help! Radar? En wie is daar bij hem? Oh nee! Doodgevallen, welke hulpdienst heeft u nodig? Brandweerman Sam graag. Norbert Puck zit vast op een klif. Dat klinkt als een klus voor Bergreddingspost. Ik neem de heli, Sam. Dan zie ik je daar. Brandweerman Sam, hier beneden. Alles komt goed, Norbert. Maar je moet wel luisteren naar wat ik zeg, zodat ik je kan helpen. Hallo, Tom? We hebben hier beneden een dubbel harnas nodig. Geen zorgen, Sam. Het komt eraan. Momentje. Oké, Norbert. Ik kom je een harnas brengen. Ik heb hem. Je moet hem over je hoofd doen, Norbert, zodat hij onder je oksel zit. Komt wel goed, Sam. Ik hou hem wel vast. Pak jij radar maar. Wow! Norbert! Je moet hem wel goed omdoen, Norbert. Sorry, Sam. Ik dacht dat ik wist wat ik deed. Maar dat was niet zo. Maakt niet uit. Ik ben er nu. Haal ons op, Tom. Wow! Alsjeblieft, Norbert. Warme chocolademelk om weer warm te worden. We hadden veel geluk dat Radar er was. Hij is een hele slimme hond. Hij probeerde zelfs Norbert tegen te houden toen hij doorliep. Sorry, Sam. Ik weet wat je hebt gezegd, maar... Dus, jullie hebben geen goudarend gezien? Nee. Ik denk niet dat er hier in de buurt veel zitten. Ah, Tom, daar is je grote vriend weer. Je hebt gelijk. Wauw. Ik heb nog nooit een vogel van zo dichtbij gezien. Moet je zijn vleugels zien. Oh, Radar, je hebt hem weggejaagd. Radar heeft hem een dienst bewezen, maat. Die arme vogel moest terug de natuur in en niet hier blijven rondhangen als een huisdier. Radar is echt een hele slimme hond. Hij staat altijd paraat, brandweerman Sam. En hij is heel accuraat. Brandweerman Sam, hoe kort zijn nachtrust ook duurt. Sam is de held van de buurt.